belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Curaçaose parlement is vanochtend in een centrale commissievergadering begonnen met de bespreking van de aanpassing van de vuurwapenwet. Er ligt een voorstel op tafel waarbij de straffen voor het bezit van vuurwapens verhoogd zou moeten worden. Voor gewone wapens staat nu een maximumstraf van 4 jaar, dat zou naar 6 jaar moeten. En voor bijzondere wapens, zoals machinegeweren, zou de straf verhoogd moeten worden van 6 tot 8 jaar. Er lijkt zich een meerderheid in het parlement af te tekenen voor de verhoging van de straffen. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren 4 keer 24 maanden gevangenisstraf geëist tegen 4 mannen die verdacht worden van omkoping binnen de Refineria di Curaçao. Volgens het Openbaar Ministerie hebben de 4, waaronder een voormalig directeur van Refineria di Curaçao, geprobeerd zichzelf te verrijken tijdens de onderhandelingsprocedure met de geïnteresseerde koper. De 4 zelf zeiden dat ze op eigen houtje wilden kijken of de koper gevoelig was voor omkoping, omdat dat nadelig zou zijn voor het verdere traject. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrãozita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você come abo. Het parlement is gisteren akkoord gegaan met een wetswijziging die het mogelijk maakt dat de Algemene Rekenkamer meer macht krijgt als het overheidsentiteiten of aan de overheid gelieerde instellingen financieel wil onderzoeken. Tot nu toe is het mogelijk dat dergelijke instellingen een onderzoek weigeren. Maar volgens initiatiefnemer tot de aanpassing van de wet, Americo Today, is dat niet wenselijk. Als het parlement of de regering wil dat de Algemene Rekenkamer een onderzoek gaat doen naar de financiën van een overheidsentiteit, dan moet dat kunnen. En als het bedrijf weigert, dan kan de politie helpen om te zorgen dat het onderzoek daadwerkelijk wordt gedaan, aldus Today. Gisteren tijdens de uitzending van Access Journaal maakten we al melding van de moord op Banderbouw. Nu is er meer duidelijk over de schietpartij die gisterochtend plaatsvond bij Craqueel. Daarbij is de 29-jarige Ramon Melendez Requena om het leven gebracht. Hij zat in een SUV en op het moment dat de politie de auto aantrof, liep de motor van de auto nog. De man was doorzeefd met kogels. Twee toeristen hebben gisteren een bizar avontuur meegemaakt op Curaçao. Ze werden ter hoogte van Gato aangereden door een andere auto. Beide auto's stopten, maar toen de bestuurder van de andere auto zag wat voor schade hij had aangebracht aan de auto van de toeristen, stapte hij weer in zijn auto en reed weg. De toeristen hebben wel een foto gemaakt van de auto die hij heeft aangereden en de politie onderzoekt momenteel de zaak. Het enige wat de toeristen over de aanrijder konden vertellen is dat hij Spaans sprak. Ondanks de avondklok zijn er nog steeds mensen die 's nachts de straat op gaan om in te breken. Gisteren heeft de politie een auto op de Juweliersweg rond 3 uur 's ochtends aangehouden.
De auto reed zonder licht en er zaten 3 mannen in. Na een korte achtervolging stopte de auto en renden 2 mannen weg. 1 man kon worden gearresteerd en in de auto lag een aanzienlijke hoeveelheid gestolen sigaren en sigaretten. De Extra meldt dat het binnenkort mogelijk moet zijn dat Curaçao meer vlees gaat importeren uit Colombia. Momenteel wordt er vooral vlees geïmporteerd uit Argentinië en Amerika en zijn er beperkende maatregelen voor vlees vanuit Colombia. Volgens de Extra wordt eraan gewerkt om die beperkingen op te heffen. Het hoofd van de veterinaire dienst is onlangs al naar Colombia gegaan om hygiënisch onderzoek te doen. Als alles goed gaat, wordt er binnenkort dus meer geïmporteerd vanuit Colombia en dat betekent volgens de krant een daling van de prijs van vlees op de Curaçaose markt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.